toen ik op de basisschool zat. De school organiseerde van die, ja, dat heette dan zeg maar de scholenwedstrijd. Ik weet het niet eens meer zo heel goed uit mijn hoofd. Volgens mij werd mijn broertje eerst en ik werd tweede. Dus toen werden we gecontact door de hengelsportvereniging bij ons uit Wolvenga. Dus zeg maar een soort van jeugdselectie. Dus toen zijn we dat gaan doen en toen zijn we mee gaan doen met Friese kampioenschappen. Toen hebben we ons geplaatst voor Nederlands kampioenschappen en zo is het eigenlijk steeds verder gegaan. En nu zijn we op het punt dat we nou ja, bijna elk weekend wel weg zijn. Nou ja, je zit in de natuur, je bent buiten. En het is gewoon leuk zeg maar, dat je vis vangt door middel van iets te doen. Zeg maar. Dus als je wat doet, je vangt niks en je probeert wat anders en je krijgt wel vis op je plek. Dat is gewoon leuk. Ik ben afgelopen augustus, het damesteam, ben ik naar Frankrijk geweest. Om daar mee te doen aan het wereldkampioenschap dames. Mijn doel was om bij het Nederlands team te komen naar een wereldkampioenschap te mogen. En dat heb ik behaald. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Maar hoe vaak ben je aan het vissen? Ik zorg sowieso dat ik 1 keer in de week aan het vissen ben. Dat is dan meestal in het weekend. Want door de week moet ik gewoon nog naar school en heb ik 3 dagen in de week stage. Dus dan aan vissen kom ik dan meestal niet toe. Maar dan ben ik thuis bezig met dobbers knopen, onderlijnen maken, nieuw elastiek in hengel zitten. Dus ik ben er wel bijna elke dag mee bezig. Maar ik ben niet elke dag aan de waterkant, want dat is voor mij gewoon nu niet haalbaar. Wat is voor opleiding? Ik doe verpleegkundige. Oh. Ja. Dus ik zit in mijn laatste jaar en ik zit nu momenteel bijna in de examens. Dus ja, ik moet nu ook wel wat voor school doen. Dus je is net vaak vooral je aan het vissen? Nee. Wat is dat? Ik denk dat heel veel meisjes ook denken dat het meer een mannensport is. Ik weet niet, heel veel doen het ook niet. En misschien als je het wel doet, misschien vinden ze het dan wel leuk. Had ze het vissen van je? Nou, niet van mij. Hi. Ja, een beetje van mij. We visten vroeger veel, toen we klein waren. Maar hoe vaak ben je met mij dan? Nou, ieder weekend. Ja? Ja, soms 1 dag, soms ook beide dagen. Dus ja. Maar je hebt zelf geen hobby's? Nee, de Dat ben je jeugd. Ja, de jeugd. Ja. In een wedstrijd vis je natuurlijk op gewicht. Dus degene die het meeste gewicht heeft, die wint de wedstrijd. Ja? Maar hier doet het voor, deze Ja. brutten. Dit zijn de bonusvissen. Ja? Ja, dit zijn de bonusvissen. Hoeveel kleintjes je hiervoor moet vangen, dat is echt heel veel. Dus ja. Ik zet hem weer terug. Maar en heeft ik een vriend? Een vriend bedoel je? Ja. Nee, heb ik niet. Maar Nee. zou die ik visje matten? Nou, voor mij op zich hoeft diegene niet te vissen, maar die zou wel moeten accepteren dat ik het wel doe en dat ik weekends wel weg ben. Ja, als dat niet goed is, dan gaat dat denk ik niet werken. Ja, dat klinkt misschien heel hard, maar... Het visken niet voor de vriend. Nou ja, weet je, dit is gewoon mijn hobby en dit is mijn passie. En ik heb er al zoveel tijd in gestoken, zeg maar, om te willen doen wat ik graag wil doen. En ik heb dingen behaald wat ik graag wil behalen. Dus dan wil je er nu ook niet mee stoppen. Dus als er nog een leuke visker shirt.